Hallo, nou gaan we met mijn nieuwe zeepjes uitproberen. Want als ik groot later ben, dan ga ik ze in een zeepjeswinkel werken. Nou beginnen we met een mooi zeepje. En dan gaan we dan nou hem neerzetten. Dan gaan we er een toren van maken. Dat we zo een mooi torentje van gaan maken. En dan gaan we nou even iets openen. En dan gaan we nou al die zipjes er dus uithalen. Als je nou een beetje goed kan zien, denk ik. Zo, en dan daar ook een torentje van maken. Zoals je ziet. Hoop ik dan. En nou ga ik even nog een paar zeepjes halen. Maar nee, ik denk dat je even gaat vertellen. Je gaat toch vertellen wat je allemaal gaat doen met jouw zeepjes. Oh ja. Nou, dan gaan we. Gaat mijn papa. En die gaat dan massages geven. Als die wilt. En dan om 12:30, midden in de nacht, gaan we alles opzetten. En dan om 7:00 bij de avond. Nee, om 7:00 bij de dag gaan we naar de sauna. En dan ben ik daar de baas van. En dan ga ik daar ook werken. En dan ga ik daar rondlopen, zo. En dan gaan we daar gewoon. Ga ik even kijken of het goed gaat. Dus jij gaat een zeepjeswinkel beginnen met een sauna? Ja, dat gaan we doen. En wat voor zeepjes ga je allemaal verkopen? Dat zie je. Dat we gaan dit zo verkopen. En dit zo gaan we ook verkopen. Dat we daar zeepjes in doen. En wij hebben nog boven bij mijn kamer, hebben wij nog veel meer zeepjes. En die gaan we ook allemaal verkopen. En wie komt er allemaal bij jou wonen? Nou, jij en ik, sowieso. En Milan en mama en Midas. En Laurens en Midas. Wie gaat allemaal in jouw winkel werken? Zoals je nou hoort. Dus iedereen die ik nou heb opgenoemd. En wat gaan ze dan precies doen? Klusjes doen. Hmm. Wat voor soort klusjes, jongen? Dat weten we nog zo even niet. Wonen? Ja, bovenin. En er was nog iets met televisies? Ja, die gaan we beneden zetten en dan kan iedereen daar even tv kijken als ze willen. Van de klanten? Ja. Mm-hmm. En verder? Verder gaan we nog in de sauna, wat je nog hebt gehoord. En we gaan ook nog heel veel huisdieren kopen. Mm-hmm. Zoals een paard, een hond, een babyhond, een kitten, een poes. Dat gaan we allemaal kopen. Mm-hmm. En nog een auto. En wat voor auto ga je kopen? Dat weten we nog niet. Ja. Maar Milan die wilde toch een auto hebben? Ja. Wat voor auto wilde Milan hebben? Dat weten we nog niet. Oh. Sowieso een grote. Een grote. Want wat gaat Milan voor werk doen? Hij gaat profvoetbal. Profvoetballer? Ja. Zo. En heb je ook al een naam bedacht voor je winkel? Ja. Pepijn Pup. Pepijn Pup. Dat is een mooie. En wil jij nog iets zeggen tegen de kijkers? Ja.
Dankjewel voor deze film te kijken. Doei! Duimpje omhoog!